ik sluit me aan met wat net gezegd is. Het palliatieve zorg zou eigenlijk bijna van tijdens de diagnose, het begin van de diagnose van een ernstige aandoening, zou dat minstens om advies moeten kunnen worden gevraagd. En ook zou meer middelen moeten kunnen inzetten om mensen zo lang mogelijk thuis te houden. We hebben die palliatieve teams die uitstekend werk verrichten. We hebben de dagcentra, waarvan ik vind dat er nog veel meer zou moeten komen, omdat die dagcentra een brugfunctie vormen tussen het ziekenhuis en de thuiszorg. En je hebt dan de mensen die thuis de mensen opvolgen terwijl ze in hun eigen huis zitten. In een dag kunnen ze nog eens naar zo'n dagcentrum komen, dus Topaz zal straks aan bod komen, 20 jaar dit jaar. Fundamenteel denk ik dat we voorzieningen moeten treffen dat mensen zo lang mogelijk kunnen blijven op de plek waar ze het zelf willen verblijven. En uit ervaring en uit onderzoek blijkt dat dat thuis is. Dat is nogal logisch. En in die zin vind ik het heel goed dat de wet palliatieve zorg in 2014 is aangepast geweest. Aangepast geweest aan de moderne inzichten in die zin dat er is ingeschreven, 1, dat palliatieve zorg mag worden ingeschakeld ongeacht de levensverwachting van de patiënt. Het was vroeger anders. Dus in feite kan je nu palliatieve zorg inschakelen, zelfs al heb je nog een aantal jaren. En ongeacht of dat men nog actieve behandeling ondergaat. Met actieve behandeling bedoel ik dus behandeling die nog echt gericht is op de ziekte zelf, die dan in dit geval ongeneeslijk is. Dus bijvoorbeeld een kankerpatiënt die ongeneeslijk is geworden, maar die nog chemotherapie krijgt en bestraling en heelkundige interventies, die heeft op dit moment volgens die wet palliatieve zorg ook al recht op het inschakeling van palliatieve zorg, wat de logica zelf is, maar vroeger was dat niet zo duidelijk. Dus ik denk dat we maatschappelijk gezien toch in een goede richting evolueren, wat betreft België toch. Hè? Professor Vermeers. Ik denk dat die benadering van palliatieve zorg eigenlijk toch wel een onderdeel is van een meer algemene gevoeligheid voor lijden. En bij de artsen is er een grotere gevoeligheid gegroeid de laatste jaren. Ik geef een persoonlijk voorbeeld. 15 jaar geleden was ik in urologische behandeling. Daar kreeg ik dus een zonde in de uretra, zonder verdoving. Ik zal nu niet zeggen dat dat gruwelijk is, maar het is wel heel erg vervelend. En nu, ik zei tegen die arts, een vrouwelijke arts, ik zei, mevrouw, weet u wel dat dat pijn doet? Ja, zei ze, maar we doen dat bij kinderen ook. Ik dacht, merci. Dus dat was een argument dus, hè. Dat doet dat bij kinderen ook. Nu doet men dat zo niet meer, nu wordt dat verdoofd. Dat is een kleinigheid, maar hetzelfde geldt voor behandelingen via de anus enzovoort. Nu wordt dat verdoofd. 20 jaar geleden niet. En ik neem aan dat dat op verschillende gebieden is. Dat men stilaan meer en meer gevoeligheid begint te krijgen voor dingen die pijn doen en dat men dat niet zomaar moet laten. Het is daarom geen gruwelijke pijn, maar het is gewoon echt vervelend. En de ene mens is daar gevoeliger voor dan de andere natuurlijk, maar gewoon iets wat men heel gemakkelijk zo kan organiseren dat het niet pijn, dat het pijnloos is. Ik denk dat die gevoeligheid groeit, maar die kan nog groeien. Mag je daar even op inpikken? Ja, wat Wim gezegd heeft over die vroegtijdige start van palliatieve zorg. Er is daar een heel mooie studie over gebeurd. En het ging over patiënten met longkanker die in een ziekenhuis werden opgenomen. En die werden in twee groepen verdeeld. Eén groep kreeg men klassiek, radiotherapie, chemo en heelkunde als het kon. De andere groep kreeg dezelfde zorg plus palliatieve zorg. Waar men dus meer aandacht gaf aan pijnbestrijding enzovoort. En algemene omkadering. En wat bleek? Dat de mensen die in de palliatieve groep zaten, gemiddeld genomen minder radiotherapie en minder chemo hadden gekregen en toch langer geleefd hebben. Dat was zeer, zeer uitzonderlijk. Mm-hmm. En dat bewijst toch dat eigenlijk die palliatieve zorg inderdaad niet iets moet gezien worden dat van achter komt, maar dat vroeg moet beginnen, omdat mensen er echt beter. Dat zelfs therapeutisch kan werken. Zoals dat zelfs therapeutisch kan werken. Oké, de maatschappelijke acceptatie van een gegeven, dat kan je ook afmeten aan het aantal BV's die er zich achter willen zetten en daaraan heeft men in Wemmel ook nooit gebrek gehad. Kijk eens naar het filmpje. Tientallen bekende Vlamingen zakten vanmorgen af naar het palliatief dagcentrum in Wemmel om het memorandum van professor Wim Distelmans te ondertekenen. Als men niet meer weet wie men is
En als men zijn eigen kinderen niet meer herkent of andere dierbaren, is men voortdurend in zijn broek belast. En ja, dan vind ik, dit is geen menswaardig einde. En dan vind ik dat wij op anderen moeten kunnen rekenen. Acteur Warre Borgman schreef het gedicht voor van Louis Bonbon. Zijn manier om duidelijk te maken dat hij een waardig levenseinde erg belangrijk vindt. Ik vind dat iedereen het recht heeft om een waardig einde te krijgen. In onze omgeving, niet directe omgeving, maar in onze omgeving zijn er mensen die echt werkelijk serieus aan het dementeren zijn en die eigenlijk min of meer als een plant gaan leven. Dr. Wim Distelmans hoopt dat de volgende regering met hun vragen rekening houdt en ook meegaandheid heeft voor palliatieve zorg. Ja, het laatste zinnetje, hè. Je hebt heel veel steun van BV's, maar daarmee kan je natuurlijk de boterhammen niet beleggen. Zijn er vandaag voldoende middelen voor palliatieve zorg? Wel, het is natuurlijk bontom te zeggen, nee, er zijn niet voldoende middelen. We willen meer middelen, maar we moeten ook een beetje realist zijn. Ik heb het in het begin al gezegd. Ik denk dat wij hier in België, met, zoals ik het uitdruk, met ons gat in de boter zijn gevallen. Als je dat echt vergelijkt met het buitenland, zitten wij echt wel heel goed. Hè. Ik vind ook als we iets goed doen, dat we dat mogen zeggen. Maar langs de andere kant denk ik dat er nog altijd vooral een mentaliteitsverandering moet doorgevoerd worden. Vooral bij zorgverleners en zeker bij artsen in de zin dat men moet accepteren dat de geneeskunde niet faalt omdat mensen doodgaan. Hè. Dus de mensen gaan sowieso nog dood. U weet nog, in 1970 was er een arts, Herman Leconte, die zegde, wij worden 1000 jaar. En dat was eigenlijk het symbool van hoe dat de medische technologie alles ging oplossen. Vandaag de dag zijn we er meer realistisch in. Maar toch moeten we nog een mentaliteitsverandering vooral kunnen doorvoeren. Niet alleen bij de bevolking, maar ook bij de artsen. We moeten accepteren dat op een bepaald moment het gedaan is, dat ondanks al die fantastische technologie dat we hebben, dat we niks meer in de kast hebben zitten dat op die specifieke patiënt van toepassing is. En als we dat beginnen te accepteren, langs beide kanten, dan denk ik dat we massaal veel financiële middelen gaan vrij kunnen maken om aan zorg te kunnen besteden. Dus het is niet alleen van we moeten meer geld hebben voor zorg en minder voor zus. Nee, we moeten, als we van mentaliteit evolueren, zullen we sowieso... Sowieso is het budget eindig. Het is een gesloten envelop, het gezondheidsbudget. Als je meer aandacht hebt voor zorg, dan ga je waarschijnlijk ook minder nutteloze behandelingen gaan financieren. En dat geld gaat vrijkomen om in zorg te worden vertaald. Okay. We gaan verder naar de volgende wet, wiens verjaardag we vieren. De patiëntenrechtenwet. En die is, als we het volgende filmpje mogen geloven, zeer dringend op tijd gekomen. We gaan zo meteen de patiënt loskoppelen als u nog even afscheid wil nemen. Ja. Kom allemaal naar binnen, verzamel rond het bed. We hebben niet te veel tijd. Zet u allemaal goed rond het bed, het gaat niet lang duren. Voor meneer zei ik niet. Zo meteen gaan we meneer loskoppelen, dan gaat de ademhaling stoppen en dan gaat meneer uiteindelijk komen te overlijden. Stap 1. Identificatie van de patiënt. Madame Knier ziet er ook niet al te fleurig niet meer uit, maar het gaat in dit geval dus wel degelijk om de comateuze man hier in het bedje. Meneer, zou u alsjeblieft in stilte afscheid kunnen nemen van mijn man? Heel belangrijk, de nabestaanden. Niks van aantrekken. Zolang dat de patiënt geen klachten heeft, is er geen enkel probleem. De patiënt is koning. En we zullen eens luisteren of er klachten zijn. Nee, voorlopig niets van klachten. Hospitalisatieverzekering, is die al de moeite? Heel belangrijk. Zijn verzekering betaalt onze rekening. Heeft hij een levensverzekering? Nee. Enige deel niet. Belangrijk, wees erop voorbereid. Zo'n drama's gaan we meemaken. Meneer heeft niks voorbereid voor mevrouw van oude dag. Dat zijn drama's, hè. Dat zijn drama's. Goed. Wow. Nee, dat is te vroeg. Dat is te vroeg. Oh, sorry. Mijn gsm is plat. Ik moet opladen. Oké. Dat is niet erg. Stek je gsm in een ander gatje en stek meneer nog even terug in. Het gaat niet meer lang duren. De laatste woorden. Ja, als u nog iets wilt zeggen van afscheid. We zullen eens...
Ze noemen het heel origineel. Als je erin het gehoord, dan is het meestal allemaal gehoord. Sorry. Oh, slapen. Ben ik nog op tijd? Ja, nee, is juist te laat, hè, jongen. Dat zie je toch. Allee, kunnen we die priest nog even insteken? Ja. Allee, slapen. Je kunt het goed zien nu. Hebt u misschien nog iets vergeten te zeggen, mevrouw Dennis? Nee? Oké, dan kunnen we 3, 2, 1 en... Hoppakee. Voilà. Goed. Mevrouw, een gedeelte nemen. Kamer 321 mag leeggehaald worden. Tijdstip van overlijden. Ah, lunchtijd. De patiëntenrechtenwet, dus ook 15 jaar geleden gestemd, maar viel mij op, nog niet zo goed gekend, want volgens een niet zo volgens een vrij recente studie heeft 1 op 5 van de Vlamingen nog steeds geen weet van wat patiëntenrechten eigenlijk zijn en 68% zegt zelf er onvoldoende kennis van te hebben. Dus daar is nog werk aan de winkel. Wat de patiëntenrechtenwet inhoudt, daar vindt u ook weer een klein compendium van in de map die u gekregen heeft. En we gaan eerst toch nog eens even terug in de tijd om te zien van hoe is de discussie ooit verlopen. Politici mobiliseren, we zijn daar overigens mee begonnen. We kunnen syndicaten mobiliseren, we kunnen mutualiteiten mobiliseren. En we kunnen in het algemeen dus een beweging proberen op gang te brengen die minstens dit realiseert. Aan deze goedkeuring van die code in elk geval een halt toe te roepen, zodat het debat breed kan worden verder uitgewerkt. Dit is een oorlogsverklaring aan de orde van de geneesheer? Ja, het is natuurlijk een oorlogsverklaring aan de orde van de geneesheer. Die orde moet vernietigd worden, daar kan het niet over gediscussieerd worden. Wat er daarna komt, daar moet over gediscussieerd worden. Ja, professor, als ik het zie, je bent eigenlijk alleen maar scherper geworden, hè? En heviger sinds dit. Ik weet dat niet. Het was ongeveer, denk ik, mijn stijl en dat is nog mijn stijl. Ik moet wel zeggen, dat heeft resultaat gehad. Hè. Ja, de orde bestaat toch altijd. De orde bestaat toch, ja, inderdaad. Heel het ethische domein is nu overgedragen aan het raadgevend comité voor bioethiek. Dus daar zijn ze dus weg van. En aan de andere kant heeft dat mede geleid tot wat natuurlijk de verdienste is van mevrouw Aalvoet, namelijk de wet op de patiëntenrechten. Dat was uit de tijd toen Etienne Vermeers nog jong en mooi was. Vandaag is hij alleen nog mooi. Mevrouw Aalvoet, ja, uw naam viel. Hè. Wat vindt u het belangrijkste als u erop terugkijkt? Het belangrijkste is voor mij dat we dankzij die patiëntenrechtenwet een stuk een beweging in gang hebben gezet waarbij de patiënt op een volwaardigere manier dan vroeger mee beslist over wat er met hem of met haar gebeurt. Dus hij wordt veel meer een actor in het hele proces, terwijl hij vroeger eigenlijk braaf uitvoerde wat de geneesheer zei dat er moest gebeuren. En dus de gelijkwaardige relatie tussen patiënt en zorgbeoefenaar, dat is eigenlijk de grote verdienste van die wet op de patiëntenrechten. En ik kan u verzekeren dat de weerstand tegen die wet bij de behandeling in het parlement zeer groot is geweest. Men had het daar oneindig moeilijk mee. Waarom? Dat had te maken met ja, oude ideeën die verankerd zijn in mensen. Maar dat had ook te maken met wijzen waarop zorgbeoefenaars daar tegenaan keken. Ik herinner mij dat in de regering zelf me gezegd had, ja, Magda, we zijn daar wel mee akkoord, want dat stond in die afspraak die we bij de totstandkoming van de regering hebben gemaakt, maar je zult daar toch de nodige tijd moeten vooruittrekken en je zult moeten aanvaarden dat het parlement daar toch hier en daar wijzigingen aanbrengt. Dus ja, maar dat het parlement daar wijzigingen aanbrengt, daarvoor bestaat het. Hè. Ja, maar men was daar niet gerust in. En ik heb dus eigenlijk moeten beloven dat we daar tijd zouden vooruittrekken in die zin dat als het eerste ontwerp van wet op papier stond, dat we dan een drietal dagen hoorzittingen
moesten georganiseerd hebben in het parlement. Ik heb dat ook met goesting gedaan, hè, omdat het belangrijk was om daar verschillende klokken rond te horen. En ik kan u verzekeren dat voornamelijk vanuit de groep van zorgverstrekkers heel sterk dat gevoel leefde, jammer, die rechten van de patiënt, dat betekent dan eigenlijk dat de zorgverstrekker allemaal plichten heeft. De patiënt heeft alleen rechten en die zorgverstrekker die heeft alleen plichten. En dat wordt een lange lijst van plichten en eigenlijk, we zitten al vol met alles en nog wat we moeten doen. Dus die weerstand zat daar, maar die zat ook, langs Franstalige kant was dat ook veel sterker daartegen aanwezig. En dat is een element waar dat Etienne het daar juist ook al over had. Wat wij onderschatten in België, dat is dat de Franstaligen van ons land zich ongelooflijk sterk spiegelen aan Frankrijk en aan alles wat daar gebeurt. Je ziet dat vandaag de dag ook nog rond een heel ander dossier, hè, le mariage contre, le mariage pour tous. Daar krijg je 500.000 mensen voor op straat in Frankrijk om daartegen te ageren. Dus dat is zeer veel, dat komt daar veel sterker binnen. Dus dat culturele verschil speelde ook in dat verband, hebben we dus kunnen vaststellen. En dan heb je uiteraard het normale proces dat in een parlement er vertegenwoordigers zitten die gekozen zijn en die zich verbonden voelen met groepen van de samenleving. Daarvoor zijn ze ook gekozen. Dus dan krijg je dat hele gewicht in je parlementaire behandeling. Dus in de Kamer hebben we meer dan 4 maanden nodig gehad om daar rond de meerderheid in stand te kunnen houden. En dan moest dat naar de Senaat en daar moest het dan vlugger gaan omwille van het feit dat het reces er zat aan te komen. En ja, dat heeft dan tot de kritieke situatie geleid dat dus bij de eindstemming een voltallige meerderheidspartij zich onthouden heeft. Zodanig dat we met de hakken over de sloot de wet erdoor gekregen hebben. Ja. Dat was om 7 uur 's morgens. Dat we de hele nacht hadden doorgedaan. Om 7 uur 's morgens wisten we dan, het is in orde. Ja. Voor het parlement in vakantie ging, juist de laatste dag. Sorry, wat ik daarover wou zeggen is, bijvoorbeeld...